Dat er een extern onderzoek komt is Vliendewieke Tons die al bepaalt. Het spoeddebat draait dan ook vooral om de vraag waar het de opdracht jouwt. Het college van BNW of de gemeente Rieën. Waar het ons om ging is dat wij eigenlijk het college wel een klein beetje uit de wind wilden houden. Omdat zij ook verantwoordelijk zijn voor het beleid wat hier gevoerd wordt. En voordat je het weet ben je zelf onderdeel van het probleem. Burgemeester Van Beckum verzettend in het idee van de oppositie. Heeft hem werkt het een onderzoek door de Rieën alleen nog maar vertragend. Als wij dus heel lang met elkaar zulke avonden, vele avonden gaan doen, dat moeten we niet hebben. Wil de raad ook niet. Iedereen zegt ook, het gaat hier om de mensen. Nou, dat hebben we vanavond ook duidelijk gemaakt. En daarom wil het ook snel, maar ook zorgvuldig. En als zorgvuldigheid de kosten gaat van de snelheid, zeg maar, en dan moeten we er nog wel even over hebben. Maar de mensen moeten zo snel mogelijk duidelijkheid hebben of die beeldvorming die is neergezet, of die klopt, of dat die gewoon niet klopt. Een meerderheid van de Rietsleden staat achter de burgemeester. We vinden dat de regie van het onderzoek liggen moet bij degene die verantwoordelijk is voor de bedrijfsvoering hier in het gemeentehuis. En daarom kiezen we daarvoor. De burgemeester hoopt dat er nou gauw rest komt in zijn gemeente. Wij zijn geschrokken van de beeldvorming, maar de herkenning is nog niet. Dus laat zien, maak duidelijk of ze er zijn en in welke mate.